Bevrijdingsconcert op Schouwburgplein. Het is vandaag 7 mei, dit is het PLMA-journaal. Bevrijdingsdag werd dinsdag afgesloten met een spectaculair bevrijdingsconcert op het Schouwburgplein. De organisatie was in handen van MMSK Sint-Petrus-Bande in samenwerking met diverse artiesten. Het was nog spannend dinsdag. Het onstuimige weer had al meerdere festivals in Nederland in het water laten vallen. Maar na een stevige bui 's middags brak het wolkendek in Venray open en kwam er zelfs nog een zonnetje door. Een groot geluk voor het bevrijdingsconcert op het Schouwburgplein, dat om 8 uur ging plaatsvinden. Het concert werd verzorgd door MMSK Sint-Petrus-Bande. Het programma stond volledig in het teken van oorlog, vrijheid en vrede. Nou, we gaan een klein stukje terug in de tijd, natuurlijk uit de periode 40-45. En dan vervolgens nou alles wat maar een beetje vrijheid gerelateerd is, dat komt wel aan bod. Helemaal nieuw was het concert niet. MMSK bracht dit programma al eens eerder ten gehore. Nou ja, in 2013 heeft MMSK dit concert al eens op de planken gebracht. Maar toen hier binnen in de Schouwburg. En ja, wat is er een mooiere gelegenheid om dit concert dan nu met 70 jaar bevrijding op het plein te brengen. En is dat dan voor jullie ook nog extra speciaal, zo'n bevrijdingsconcert? Nou, ik ben gisteren naar de herdenkingsdienst geweest in de Grote Kerk. En dat geeft je dan toch wel het idee dat er nou feest te vieren valt. Want dat was indrukwekkend gisteren en vanavond dit feest op het plein maakt het mooi af. De presentatie was in handen van Anne-Christine Liebrand. Burgemeester Hans Gielissen mocht het concert openen en sprak nog even alle bezoekers toe voordat het spectaculaire concert kon beginnen. Feest vieren zonder muziek is onmogelijk. En ook daarom is het geweldig fijn dat MMSK Petrus-Bande het initiatief heeft genomen om deze dag dit concert te verzorgen. Voor jullie allemaal, voor ons allemaal, zodat deze dag nog extra onvergetelijk zal worden. De harmonie was speciaal voor dit concert aangevuld met enkele extra instrumenten en diverse zangers. Mieke Jansen, Don Mulders, Iris Rijvers en Cinderella Goemans brachten in diverse formaties allerlei nummers ten gehore. Een bijzondere eer voor deze artiesten om mee te doen, die op deze dagen ook stilstaan bij de vrijheid. Ja, sowieso de 2 minuten stilte. We zijn eigenlijk op dit moment op vakantie, dus we zijn vandaag teruggekomen. En als je dan inderdaad ziet, ja, in heel Nederland zie je dat natuurlijk, overal waar je bent, wordt sowieso die 2 minuten stilte in acht genomen. En ja, we moeten daar zeker bij stilstaan. Dus het is een heel mooi gebaar voor wat mensen voor ons gedaan hebben. Ik heb er zelf al heel veel mee. Dus, ik was met een paar uurtjes vrij, heb ik nog een keer Soldaat van Oranje gekeken. Prachtig film vind ik. En ja, het is gewoon niet niks wat mensen eigenlijk voor ons hebben gedaan voor onze vrijheid. En als je dan vandaag op YouTube ziet dat er een paar van die jongeren rellen hebben veroorzaakt. Dus en door dat denk ik echt shame on you. Vanzelfsprekend iets voor mij. En het is eigenlijk meer op dagen zoals deze, dat er zoveel aandacht aan besteed wordt, dat ik me realiseer van ja shit, niet iedereen heeft dat. Het is niet vanzelfsprekend voor iedereen. En daarom vind ik het wel heel mooi dat we er zoals nu vanavond met het orkest en ja, met ons vieren daar zo bij stil kunnen staan. En ons er ook weer even bewust van kunnen zijn dat het niet normaal is. En dat het heel bijzonder is dat we hier gewoon alles kunnen doen wat we willen. Ja, ik sluit me er wel bij aan.
Ik denk ook dat je gewoon niet goed weet hoe het is om in oorlog te leven. Omdat wij er gewoon nooit hebben meegemaakt. Maar ik denk gewoon dat die mensen ook echt in angst leven. En dat wil je natuurlijk ook niet meemaken. Maar het is wel inderdaad daarom ook juist goed om daarbij stil te staan dan inderdaad op deze dagen. Het concert werd goed ontvangen door de bezoekers. Zij genoten van de indrukwekkende en zeer diverse muzikale stukken. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Naast veel wolkenvelden zijn er opklaringen waarbij het afkoelt naar zo'n 8 graden. Morgen overdag is het droog en rustig weer. In de middag komen er brede opklaringen en het wordt maximaal 21 graden. Fijne avond, graag tot morgen.